Ja, ik heb toen na het WK met 10, 2 weken later kwamen ze naar me toe, hebben ze me benaderd. En ja, nou is de eerste fotoshoot natuurlijk, want ze moeten wel wat foto's aanlezen, een database meidje, zodat ze dat dan kunnen gebruiken voor magazines en dergelijke. En ja, dan zal dan ben ik 2 interviews dan met 2 bladen en waarschijnlijk komen daar dan ook foto's in die ze dan jullie een meidje. Labeltjes hier. Nou, het ziet er keurig uit, dacht ik. Ja, ja. Nou, moeten we zo meteen wel beginnen met de eerste sessie. Ja. Viel ze al een echt fotomodel? Nee, dat nog net. Oh, okay.